huis. Ja, mooi hè? Ik denk dat we nu op 180 zitten ongeveer. We zijn bijna 2 weken bezig. Ja, want waar ben wij hier? We zijn hier in Gesloot bij Wildeweide Landschapsbeheer. En wij hebben hier de stadsschaapskuddes van Drachten en Leeuwarden op stal. En die ben alle keer aan het lammen. Ja. Nou is hier een grote, gezellige, krioelende bende van mem en lamkes. Ja. Ze weten alle keer bij wie ze jaren? Ja. Ja, dat is heel bijzonder. Maar als een moeder wat mekkert, hè, je hoort het, dat geluidje, dan reageert dat lammetje die daarbij hoort daarop. En andersom. Volgens mij is dat met mensen ook zo. Een moeder weet ook welke baby van haar is of van haar in. Nou, dat is met schapen ook zo. Dit is een hok en daar moeten ze nog komen. Dus als we 's ochtends hier de stal in komen, zijn de hokken waar ze komen dan het eerste waar we even gaan kijken. Is er eentje bezig? Staan er al verse lammeren in? Dit zijn de heegzwangeren. Zeker, ja. Hier komt nog zometeen wat uit. En dit zijn de andere drachtige schapen die we nu binnen hebben gezet. En die daar, die nog afgelikt wordt, die is net geboren, een uurtje geleden. Ach. Dus een lammetje komt eruit, is kleddernat en dan gaat de ooi hem aflikken. En dat is heel goed voor de band met schaap en het lam. Is er ergens oors een skiet nou on the gong? Even zien. Daar ligt een schaap half, dus dat is wel een beetje... Nou, de oortjes wat naar achter, voelt zich niet helemaal prettig, betekent dat. Ja, giet het al een keer goed? Nee, je moet ook wel eens helpen. Dit is de kraamafdeling. En als de ooi het lammetje heeft gekregen in het groepshok, dan halen we dus de moeder en het lammetje hiermee naartoe. En die krijgt dan een eigen hokje. En dan kunnen we eens even kijken of die lammeren goed opstarten. Dit is het bord. En daar schrijven wij op wat er gebeurt in de stal. En waar we op moeten letten. Dus En maar wie giet het wat minder goed? 6, daar kunnen we wel even bij kijken. Want een van die 2 lammen die snapt nog niet zo goed hoe die nou die moeder moet vinden om te drinken. Het is echt een prachtig schaap. Al aardig op leeftijd. Ze heeft 2 lammeren, een witte. En de bonte. Nou, en de bonte is dan een beetje... Die wil het nog niet zo goed snappen. Dus dat je dat lammetje eronder zet en zegt van nou zoek eens even die speen. Kom maar poppy. We gaan hem even helpen. Dus die ooi, die melk ik wel uit. Want hij snapt het net. Nee, ik weet het. We denken vaak van nou, op een gegeven moment heeft hij de kracht en de energie wel om het te gaan proberen. Maar hij is ook niet mager, dus hij krijgt ook wel zijn melk. Maar of dat dan alleen van ons van de fles is, of dat hij het zelf doet. Dus soms moet je gewoon even de tijd nemen om hier door de kraamafdeling te lopen en zulke dingen te zien. Duurt wel even. Ze heeft echt wel een mooi uien, mooie spenen. Super veel melk. Dan wil ik er wel meer van. Nou, waarschijnlijk of de bonte honger heeft. Vast wel. Kom maar, poppy. Het gaat nog niet van harte. Maar gisteren dronk ze zo flessen leeg, joh. En misschien drinkt ze wel bij de moeder, hè? Want ze is ook niet dun. Hè? Het buikje zit vol, dus er zit wel wat in. Nou, die tankt. Die staat lekker te tanken. Wat vind je zo mooi aan die skiep? Ja, jee. Toen ik begon als schaap, had ik geen flauw benul. Dat een schaap eigenlijk ook gewoon een normaal persoonlijkheid heeft en een karakter heeft en ook wel humor heeft. Gek genoeg. En als je dat dus gewoon meemaakt en je hebt ook je eigen kudde en je kent je schapen en je kent je pappenheimers, schapen die altijd een lolletje proberen uit te halen. Ja, dat vind ik heel leuk. Om zo schapengemeenschap van dichtbij te zien en dat je denkt van, oh, maar het zijn niet gewoon maar domme schapen. Hè? Het zijn allemaal eigen karakters. Ja.
Ze ligt wel prima hoor. De kopje ligt op de voorpootje. Kijk hem, daar is hij al. Een dikke. Nou, kijk maar. En deze ooi, die is voor het eerst moeder. Prachtig. En tante helpt even Ja, de mee. tante helpt even mee. Die wil zelf ook zo'n lam. Maar die moet nog even wachten. Deze is niet van haar. Zal ik eens even kijken wat het is? Een jongetje of een meisje? Hé, poepie. Een meisje. Een famke. Ja.